het is een pronkje. En wij wilden hem graag presenteren op een manier zodat eigenlijk een orgel in mijn eigen presenteerd worden mag op de skoolkarren. Dit is het stadsorgel van Dokkum, die sinds de 60 jaren met behulp van een aantal Dokkumer winkelhuis steeds maar onkocht is. En sinds die tijd had er altijd in Dokkum draait. De laatste 10 jaar is hij er helaas stil. Hij is die boeten door, wel onder een oordakje, maar ja, die er net op vooruit, zeg maar. En toen hebben we gezegd, hier moet wat gebeuren. En toen hebben Benny en ik samen de verenspand. Die serenades, dat is mijn soort muziek wat. Ik ben gevoeld meest. Als ik ergens kom en er is hier een draaiorgel te spelen en het ding speelt het hartstikke zuiver, dan kan ik wel janken. Ik kan dat uitlezen. Het is gewoon een emotionele toestand, zei je dat gewoon. Ja. Ik ben vroeger dan ik voor mij die naar de stad en dan op een nijstad in Ljouwert, dus die dan de Gouwen te spelen. Nou, dat vond ik prachtig, met de hinderkens daarvoor. En ja, als het dan weer tijd weer om de huis, dan is het mij mooi om in mij te krijgen. In de periode dat wij bezig waren om de loten te verkopen en sponsors te zoeken, ja, iedereen vond het prachtig om het oude orgel weer op de straat te krijgen. En daardoor is er ook heel veel giften en loten verkocht. En zo hebben we het sponsorbedrag ook bij elkaar gekregen. Draaiorgel, niet dat? Draaiorgel, mooie muziek, hè? Hij heeft die popjes ook wat jongen? Er is één popje slaat op een bel. Ja. 2 popjes slaat op een bel. Ja. En wat had die popje mooie kleren aan, hè? Ja. Schitterend mooi. Ja, mooi het orgel we hebben om je Dokkum. En zo mooi opknapt. Het is heel mooi worden. Mooi, zo'n stukje geschiedenis bewaren blijven. Ik ben zelf net zo'n liefhebber van draaien, orgelmuziek, maar ja, dat vind ik wel heel mooi. Je moet hem niet een hele middag voor de deur hebben, omdat deze nogal vrij heftig en luid is. En nou, een half uur is geen probleem. En dan graag op een andere plek in Dokkum. En Dokkum is groot genoeg om overal een kwartiertje, half uurtje te draaien, zodat iedereen er ook wat plezier van heeft. Je ziet al even te sham bij de orgel, zeg ik. Ja, hartstikke mooi. Ja, vind je het mooi? Ja, ik vind het mooi. Een mooi geluidje komt eruit. Dus, en we jaren nou. Want ze zie je nog vrijwilligers jij krijgt. Ja, nou, het zou wel mooi wezen. Ja, is wat voor jou? Ja, ik tonteert, hè. Maar we zien. En Do dan? Ja, nou, bij mij lijkt het niet echt iets om... ik vind het niet heel leuk, denk ik. Nee, waarom net? Nou ja, ik heb andere hobby's en zo. De belangstelling van de jonge rijders won hebben mij. Ja, heel mooi. Dat lijkt het hoopvol. En wij vinden het altijd mooi. Ja, en nou, de jeugd, die straks weer ouder bent, dan kan die direct bij mij op stap. Dus dan is het toch waarborgd. Dan bloot er op het dik.